Het zijn helden die voor ons hebben gevochten en hun levens hebben gegeven om Suriname te beschermen voor wereldvrede. We mogen ze daarom nooit vergeten. Dit waren de woorden van minister Krishna Kumari Mathura van Defensie bij de herdenking van de Surinaamse soldaten die tijdens de Tweede Wereldoorlog zijn gesneuveld. De bewindsvrouw heeft samen met de waarnemend bevelhebber van het Nationaal Leger, luitenant-kolonel Werner Kiyasen, een krans gelegd bij het monument aan de waterkant. De Tweede Wereldoorlog eindigde 77 jaar geleden. Suriname speelde een belangrijke rol in de oorlogsjaren vanwege de levering van bauxiet aan de Amerikanen. Bovendien hebben honderden Surinaamse militairen aan deze oorlog deelgenomen onder de vlag van Nederland. Volgens de waarnemend bevelhebber streeft de Surinaamse Defensieorganisatie naar het behoud van de rust en vrede in de wereld. Hij vindt het daarom jammer dat de oorlog tussen Rusland en Oekraïne een gevaar hiervoor vormt. Vanwege de COVID-19-pandemie is er dit jaar wederom geen ceremoniële herdenking gehouden.